Ja, het is een beetje regenachtig, dames en heren. En we zijn hier net gestart met de lichtstoet, de 26e lichtstoet in het Bergse Riet van de Pottentoten. En daar heb ik het aanloopprobleem gehad, maar er zijn ook heel veel wagens die gaat later. Maar dat komen we dadelijk allemaal vertellen. Prins Tim, de eerste, die gaat nu aan ons voorbij in de chique boot. Ja, natuurlijk heet de familie en vriend, want dat zijn de meesten die nog nooit in een optocht hebben gelopen. En die gewoon nu voor de eerste keer de lichtstoet metmaken. Ze hebben zich op hun wagen, hebben zich geregeld om te zorgen dat ze ook het muziek op de tank hebben staan. Het circus zien we aankomen, het circus van de familie Lacroix. Over 26 jaar een vaste deelnemer. Jorg destijds vuur op een van de grootste karretrekkers van deze familie. Die altijd heel democratisch kon afstemmen met welke wagen of met welk thema gewoon voor dit jaar de wagen maken. Zowel voor de maandag, maar ook weer in de nieuwe voor de leegstoet. Want de wagen waar ze op maandag mee trekken is meestal de wagen van het vorig jaar. Ze vinden de leegstoet natuurlijk een echte must voor een Beekse familie zoals die dat zijn. Want de sfeer, daar kent ze nergens nabootsen. Daar komen de babbelaren en wie ik al zei, vermissen dadelijk alleen een groep in een knalroze pakjes. Buurt het centrum. Ook een hele buurt, een schone buurt trouwens, die altijd goed georganiseerd is. Boeren wagens op verschillende plekken. En dat is op vandaag juist wie vroeger ook. Bij dem in de garage gaat en wie links in de garage gaat. En de laatste weken wordt dan samengesteld. Ja, ik ben even weer op een wagen gesprongen, want hier ben ik eigenlijk veel vandaag. Vliegende kiep. Ik sta hier even de prins van Bree, de grote prins van Bree. Stel jezelf even voor. Ik ben prins Philippe de Eerste van Bree. Uit België natuurlijk. We zijn hier om een groot feestje te bouwen en we gaan er een gooi lab op geven. Ja, eigenlijk hoef ik daar niet heel veel meer aan toe te voegen. Dus deze wagen gaat echt lekker op en neer. Dus die mannen van Bree die weten precies wie ze een leuk feestje boeien. Dan gaan we hier met de stuukberen. En de stuukberen zijn natuurlijk een stukje opgeschoven, zie ik alweer. De stuukberen, die hebben de ijstijd hebben ze dit jaar hebben ze nagebouwd. Lekker 50-jarige jongens het ijskasteel gemaakt. Die samen in de optochthal gewoon boeien altijd. En een leuke jonge groep. En het heeft eigenlijk de naam niks mee te maken. Dat stukken, dat doen ze natuurlijk allemaal. Dat zal in iedere groep voorkomen. Maar ze hebben zich toch weer de moeite gedaan om dit jaar als Eskimo's in de leegstoet samen door het Bergske te trekken. Ik zeg al 2 keer het Bergske, wie kom ik dat er weer? Ik moet even excuseren met een partner. Martijn, deze is even weg. Maar dat zal dadelijk wel terugkomen als er weer eens in de koptelefoon uit deed. Want hij heeft geen geluid en dat is een beetje vervelend. Wat kan er nog over die stuukberen vertellen? Dat is niet zo gek veel. Maar het is wel een groep hoe iedereen uit de groep, uit de gemeente Beek echt komt. Ze kennen zich al vanaf de basisschool. En dat is al wel leuk. De pakken die ze aan hebben ze natuurlijk gekocht. En dat is al wel fijn. Veel van die kinderen hebben nog niet de mogelijkheid om zelf kostuum te neigen. Ondanks dat ze van Beek zijn, hebben ze op het industriegebied in een geboel, daar hebben ze in steen hebben ze geboet. En toch gewoon ze al voor de 6e keer. Gewoon ze met. We gaan dadelijk gewoon. Een bijzondere anekdote van hen hebben ze zichzelf opgegeven. Ze hebben wederom de prins van César dit jaar in hun midden. Bram de Eerste. Bram Keulen. En daar zal morgen tijdens de stoet zal de slok uit gaan gooien. Ja, Jacques, ik onderbreek dich heel even. Want ik heb hier eigenlijk de volgende deelnemers heb ik hier eigenlijk al klaarstaan. Hey, is dit de eerste optocht? Nee, de tweede. Gisteren zijn we zijn al in Meis geweest.
Mersen ging gisteren wel door. Hoe zou het je eigenlijk nog meer zijn geweest wat allemaal niet door is gegaan? Tot nu toe alleen Elste. De rest zijn we tot nu toe allemaal geweest wat door is gegaan. Oké, maar je zit dus eigenlijk vandaag nog free fit. Want normaal gesproken, hij is er nu natuurlijk al een stuk in de kloten. Oh, wat gaat meugel geweest dan nu, ja. Maar nu gaat het nog redelijk. Oké, en je hebt ook de groep helemaal verseerd. Ja. Wat doet je nu speciaal voor de leegstoet allemaal? Ja, we hebben allemaal lampjes omhangen, allemaal zo'n leegstaaf, bios en ja, heel veel verlichting op de wagen. Oké. Ja, hij ziet er ook heel mooi uit, zeker ook van de achterkant. Dus fijn dat vastelavond. Goed gedaan en veel plezier. Langzaamaan loopt de dame met haar kind van studentenhaven die uit het ganse land trouwens komen. Van noord naar zuid, van oost naar west. Maar ja, de studenten die het maken dan ook wat kapot, zeg ik altijd. En dit is dan de groep Bekkers. Met als thema dit jaar Kiko Stralen. En ze zitten inderdaad prachtig verlicht van top tot teen. In hun chique kostuums. Even kijken wie daarachter zit. Zie ik daar ook Anne lopen geluivig. Ja, Anne die heeft dus jammer genoeg niks geschikt voor dit jaar. Anne deed normaal gesproken met die bekjes, maar jammer genoeg kon ze niet veel over Anne vertellen. Helaas. Volgende keer beter. Hier de restarter die komen er aan met hun tractor. Ja, die ken ik. Ja, de restarter hier ook uit de gemeente Beek. Thema, ja, de hippie thema, dus peace, love, music, alles erop en eraan. Ze hebben zelf zeggen, moeten de aandacht vestigen op de klassiekers die aan de buitenkant van de wagen zijn geplakt. En dat bedoel ik, de LP's. De Village People zitten Ja. erop, Urbanus en... En ook- die klassiekers, daar ga ik dus even een kijkje bij nemen. Want de wedstrijd mag altijd de leukste wagens opzoeken om op te gaan. En de leukste vrouw nu. En de leukste vrouw om te interviewen. Hey, wat was de taakverdeling met het maken van de wagen? Vooral de mannen en de vrouwen doen gaat aankleding en alle dingen gaat eromheen. Want we zijn vorige week in de optocht al geweest. Daar heb je in deze wagen zitten klussen. Toen viel het mij toch op dat er veel vrouwen bezig waren. Ja, meesten doen de mannen, dat moet ik ze wel geven. Oké, en wat is dan de taak van de vrouw? Veel doen de vorm knippen en zorgen dat de pakjes gemaakt werden en korter gemaakt. En stel je hebt nu het super leuk idee om op de wagen te doen van je leeg. Hè? Bijvoorbeeld, mag dat dan van de mannen? Ja. Want ze zijn wel met inspraak, kan we goed gaan maken. En hoe moeten we vandaag op letten? We moeten erop letten. Bij ons op de wagen. Ja, wie gezellig weer het hebben met z'n allen. Nou, dan stel ik voor dat we daar eens even naar gaan kijken. Dankjewel. Ja, ik vraag me af wie ze het verder kiest, Robin, maar hij is toevallig mijn dochter te pakken. Het wordt niet afgesproken. Ik werd aan de achterkant lachen. Ja, ze hebben natuurlijk de Flower Power Heat. Dat is een heat die nog 6 januari wordt. Ja. Martijn. Dus het klinkt allemaal wel heel bekend. Ja, het is wel leuk om te vermelden, want deze groep heeft in december dus nog gar geen thema. Of ja, ze hebben wel een thema, ze kosten geen pakjes erbij vingen. Ja. En de overlevering leert dat een s'nachts is wakker geschrokken en de schreeuwt uit, I wanna be a hippie. En toen wordt het thema geboren en zo te zien is dat best goed uitgewerkt. Ja, ik vind het ook.
Wie heette die figuren? Zijn het toevallig figuren van Frozen? Of, Zo exact, het jongste, dat zal Olaf zijn, de sneeuwman. En deze prinses, ja, dat moet dan wel Elsa zijn, de hoofdrolspeler uit de film. Ja, en hebben ze dan met de kingerwagen of de bolderkar Ja. zijn een klein muziekapparaatje erbij gehangen. Net maar ook rammelen. Nou, er staat eigenlijk ik zie een bolderkar ervoor lopen en achter wordt een kerkje eraan gemaakt. Ja. Als deze dadelijk toch 1,5 uur zo getrokken heeft, dan is dat wel een beetje laam. Ja, en als je dat even kent, dames en heren, dan gaan we ook proberen. Hè. Via de sociale media kan er ook gereageerd worden op de lichtstoet. Er wordt via de livestream natuurlijk uitgezonden. Dus als je dat even kent, dan mogen ze erop reageren. Hier gaan we nog een vuurspuwerende boot, zie ik. En ik gok even erop dat Napoleon is. Ja, dat moet de Napoleon zijn. Met hun piratenship, ze zijn dit jaar de Pirates of Bag. Pirates of Bag, ik moet zeggen, ze zijn een heel chic logo. Als we dat te zien krijgen, dan kan ik het even vermelden. Want ze hebben ook een eigen vormgever in huis. Niet toevallig een Lacroix. Mitchell Lacroix, de vormgever, en hij heeft op de zijkant, zoals het een piratenship betaamt, een heel schwan logo gemaakt. Dit is een groep al heel lang bijeen, sinds 2006. In begin jaar is dat een groep geweest met oudere cafégasten, maar het is heel verrassend te zien. Door de jaren heen is die groep immer jonger geworden. Ja, ze zijn ook een beetje uitgesplitst. Hè. Ze waren vroeger met heel veel. En ik weet dat ze, dat morgen, ik bedoel, de zijn altijd dezelfde. Kijk daar voor het embleempje. Voor zo zijn het altijd eens te zijn meteen, maar sommigen hebben ook weer een nieuwe groep gevormd. En dit is eigenlijk nog de oude kern van Napoleon, de Nappies. Hè? En waren toen nog 10 geloof ik. En dit is de oude kern van de Nappies, die heet nu CV Napoleon. We gaan ook zo meteen eens even kijken, want ik geloof dat Robin, daar zal er nog wel ergens rondlopen. We gaan eens kijken of Robin nog ergens te pakken kan krijgen. Robin, kom maar even binnen, jong. Ja, ik ben alvast weer eens even doorgelopen, want de wedstrijd, ik ben altijd volgende eigenlijk. Kent je jezelf een beetje introduceren? Nou ja, we zien de Neubruggerbatsen, uitgebroken, Woensbroek. En eerst waren het de Bruggerbatsen, dat waren onze ouders. En de jongeren hebben het allemaal overgenomen. Ja. En we zien eigenlijk een groep Vrung, familie, Vrung, Manny doet. Iedereen hoort erbij, iedereen kind er ook bij komen. We zien eigenlijk een heksengroep. Hey, ik loop nu ook met u achter de wagen aan. Ik zie een hele hoop links, een hele hoop details. Hoe ben je het meest trots op? Op meeste trots op? Nou, dan moet ik eerlijk zeggen, op een padvernemers van onze groep, Antoine Eijstein. De bouwt de wagen met zijn leven. Echt met zijn leven. En we zien dat de notenkrakers, dus het is heel lastig om een wagen aan uit te zoeken. Maar op een of andere manier komt Antoine iedere keer weer met een idee of een money doet en dan maakt het gewoon perfect. En ik moet zeggen, ik zie nu pas voor de eerste keer de pakjes. Ja, daar is ook kosten nog moeite aan gespaard om dat tot finesse goed te maken. Ja, nooit. Dat zei je al, hè. Die jeugd heeft het overgenomen van de ouders. Maar toch een paar ouders zijn wel de grote karretrekkers die de wagen nog immer zo mooi maken. Ik moet zeggen, een geweldige mooie groep. Hele mooie auto, hoeft niet groot te zijn om zo aan te zijn. En chic dat ze met dit weer vanuit gebroken deze kant erop gekomen zijn. Ja. Want ze hebben niet snel kunnen vertrekken. Ja. Dit ligt nog een aanhangsel van de Neubruggerbatsen. Dat is nog een aanhangsel, dat is geen aanhangsel. Ik herken ze, dat zijn de dames uit het Nirbikse, de doorzetters. En waarom is die kaarten? Nou, de prins van de doorzetter, dat is een coupier bij het casino. Dus, en ik denk dat een beetje die kaarten moeten voorstellen. Zie je nog jaren geleden nog immer in de optochthal, hebben nu een eigen locatie gevonden. En Prins Rob, ja, die heeft natuurlijk de media dik gehaald dit jaar. Hè? Ja. Want hij kukelde gigantisch van de bühne af. Ik zag hem. Ik kwam uit. Ik zag hem en ik zag hem niet. En toen lag er onder. Zo'n groep dat natuurlijk altijd een beetje parade hier. Hè? En dan gaan ze rondjes draaien en dat hield het altijd een beetje op. Maar ja, god. Mogen we vandaag zeuren, Martijn? Volgens mij niet, Jan. We zijn gans blij dat deze optocht überhaupt kent worden. De weergoeden worden goed gezind. We hebben echt massa gehad. Want ja, wie ze Schussel zag, uur geleden, worden nog geen mensen te bekennen, wordt het weer er niet nog. Ja. We gaan naar de volgende groep. Nou, ik zie dat ook de prins Jesse erbij zit. Och, sorry. En prins Jesse is de jeugdprins van Nerbik. Dus we hebben met 2 wagens, dat is één groep zeg maar, de doorzetters. Heldtummeren aan de weg. Ja. En noemen natuurlijk ook de jeugd met om dit te laten beleven. Daar staat er bovenop de prins.
En de jeugdprins. We En hebben de de jeugd- ganse bubs metgepakt. Ja. Niet alleen de grote prins en de jeugdprins uit Neerbeke hier op de wagen. Ook de ganse rood van 11. De adjudant en de 13 leden van de jeugdrood. Plus 10 dames die vooral verroerd dansend hebben gezien. Ja, het is gewoon een groep van binnen 40 man. Hoe het Neerbekse. Ja, ja. Het is één grote familie, zeggen ze, maar dat is overal wel. Ik bedoel, ik zie in Spouwbeek en Genoot, Beek, het pakt zich allemaal wel goed, want dan moest toch al die dagen samen met elkaar door de deur. Hier gaan we nou, trommeltje, wat hebben we hier te pakken weer? Hele mooie details. Ik heb net van onze commentator Hulp Ja, gewerkt dat alle wagens nog wel een beetje doorheen zijn. Ik hoop dat je dus vergeeft als we af en toe moeten zoeken nou... maar dit is... even, nu moet het even gaan CV Begaai, volgens mij Ja. is dat nummer 25. Steven Begaaien, die hebben dit Ja. jaar een heel speciaal jaar te pakken. Niet alleen hebben ze 1 keer 11 Susie op de wagen staan, het nummer 11 aan de zijkant. Ja. Ze hebben ook gewoon een prins in hun geleden, want volgens mij Raoul Nix staat er met Medlub, die is prins geworden bij de dubbele vonk hier in Beek, het café. Dus het is dubbel feest, niet zo. Ja, en het thema van ons is Disney is a small world. En de echte Beekse groep ook weer. Hoe we ook de organisatie van zegt, we willen echt hebben dat die Beekse groepen met blijven trekken. En we proberen het ook zoveel mogelijk te stimuleren om leuke dingen te maken. Dat deze optocht voldoende inhoud heeft. Ze willen de kwaliteit nog hoger gaan brengen. En dat zal gegarandeerd voor het volgend jaar ook gewoon lukken. Ja, en één ding ben ik blij met, daar loopt trouwens Prins Raoul door beeld. Eén ding ben ik blij met dat ze hun eigen muziek hebben metgenomen. Want voor degene dat niks zegt, It's a Small World is een attractie in Disneyland. Met immer hetzelfde liedje. Dus alternatief zijn voor Emerster in de Efteling is geweest bij het Carnaval Festival. Dat liedje begint te spelen en 3 maanden later heb ze het eigenlijk gewoon nog in de kop. Wat heel mooi is trouwens in deze wagen is dat er, ja, je ziet hem net voor op de locomotieftijd Frits. Ja. En op de volgende wagen Erik Vonke, de Vorst, staat voorop. Geen veren op vandaag. De Pottentoten Express maken ze ervan. En op de tweede wagen daar staat Pierre. En dat sluit natuurlijk op Frits Mennis en hier voor Pierre natuurlijk ook te pakken. En Pierre Smeets. 2 mannen die ontzettend veel betekend hebben voor de Beker Pottentoten. Maar niet alleen dat, ook voor de Beker Vastelovend. Allebei meer dan 22 jaar lid geweest. Frits is ook in deze zin een bijzondere geweest. Hij is 2 keer op jaar. 2 jaar op rit, Ja, sorry. precies. Prins geweest. Ja, klopt, precies. Ik ken niet toevallig het verhaal daarachter, of wel? Dat is een 57 geweest. Ja, ik wilde niet een label opplakken, maar Ja, nee, je was me niet misschien meer. wist ik zo ingegeven de Beker vastgelopen. Dat is niet Frits waarom Frits 2 jaar op rit is uitgeroepen toen. Nou, omdat er een keer afgelast wordt, ook de optocht als je gaat. Dat zou goed kunnen. Ik zou het Ik niet word er even niet bij. Volgende groep die daar aankomt. CV Teeltgeluivig. Ik kom daar niet in staan. Ja, want ik zie daar Spaanstalige dames achterlopen. Dit moet CV Teelt zijn. 7 teelt. Ja, daar ken Ja. ik. Die groep ken ik persoonlijk niet. Ze zijn wel helemaal uitgedost. Even kijken wat we hier op de zijkant van de wagen bestaan. Ze hebben in ieder geval een hele mooie stier op de vuurkant gezet. De stierengevechten. Maar dan gaan we gewoon even aan Robin vragen. En Robin zegt van, god, Robin zegt tegen me eens jong, want 7 teelt heeft geen info ingeleverd. Dus vraag tegen het ze maar eens. Kent je eens even gaan uitleggen over het thema? Ons thema, ja, we zijn Spanjaarden. En we proberen de carnaval te verstieren. Dus je zit de carnaval aan het verstieren. Ik vind wel dat je dat dan behoorlijk niet goed doet, want eigenlijk doet je heel goed je best. Ja, dat zeggen ze allemaal, maar een bek, daar kan ze niet goed genoeg komen, zeg maar. Zeggen ze alles. Hey, en hoe zit ze binnen, de beste DJ? Ik kan niet zo goed draaien. Maar ik ben wel de DJ helaas, maar de deur staat ook wel. Oké. Ja, ik moet zeggen, het geluid komt goed binnen hier. Want we hebben natuurlijk ook op onze koptelefoonwerver wat boete allemaal afgespeeld wordt. Dan kennen we Robin natuurlijk gewerd werven. We kennen de Spaanse muziek goed werven. Ja, Dan gaan we door naar de Moulin Rouge. Dat is de wagen van CV Alles Komt Goed. Alles komt goed uit Beek, maar niet alleen uit Beek. Want ze hebben ook nu erbij zitten uit Neerwijk, uit Geul, uit Geleen en zelfs uit Amsterdam. De Moulin Rouge, de bekende, ja, hoe moet ik het zeggen, entertainmentzaak in Parijs. En ze hebben deze keer de binnenkant van de bekende nachtclub nog gemaakt.
Dus voor is de ingang en achter speelt zich het feest af. En wij zijn even daarboven de wagen. Dat is Prins Jordi de tweede van Oud-Geleen. Zoutvoeten. De is Zoutvotten, gelijk hier op ze. Hij loopt vandaag hier de leefstuk met, want ja, in Geleen ging het feest helaas niet door. Maar ook zo'n groep te besteed. Een dikke 40 man, van een man of 10 altijd in de optocht al een boeren zijn. Ik zag ze zaterdag nog de putjes vullen trouwens met de bloemen. Ja, het moet allemaal gebeuren. En dit is wel een groep, moet ik zeggen, als de oplevering van de wagens is, zijn ze nog altijd aan bezig. Iedereen is klaar. Behalve, ja, dan ga ik hem tekort doen. Taben met de groep, zeg ik altijd. Maar ze moeten nog altijd even de laatste hand liggen aan hun wagen. Ja. Dan gaan we nou VV van alle Schet Vastelovensvereniging met hun trappenwagen. Ja, de trappenwagen van Cyril Huvenaars is dat, hè. Dat is een groep die ook redelijk goed gaat oud-prinsen besteed. En die oud-prinsen hebben het altijd blijven oppakken om te blijven doorgaan met de vastelovend. Ze vingen het ook geweldig als ze een wagen kennen leveren. Ze hebben ook zien maar een hele goede schilder in huis. Ja, je ziet zelfs wie mooi dat de wagen en strak ook geschilderd wordt. En dit is een groep van jong tot oud. Ze zeggen zelf, de jongste deelnemer, ik weet niet of ik hem te pakken kreeg, is Veer. Ze zijn mee in beeld, maar de oudste midlip is gewoon 71. Dus het is echt vastelovend van jong tot oud. Dat vind ik hier op deze wagen. Maar de oudste mag natuurlijk op de wagen staan. Hè. Ja. Ik bedoel, de laat van er niet meer lopen. Hè. Ook hier wel een goede spreiding. De meeste lui zijn van het Bergse, maar ook vanuit België op Grimby lup ene met. En Wiertje. En trouwens, zongen ze tekort doen, een vaste kracht in leegstoel. Want dit is meer dan 20 keer dat hij hem metgelopen. Ja, ze hebben een paar keer in het begin hebben ze gemist. Hè. Ja. Maar dat komt ook doordat door oud-prinsen in zitten. Die zijn later pas echt actief geworden om de wagen te boeren. Ik weet Cyril, dat is een van de mannen die dat met geeft. En Cyril heeft ook met George en nog een paar mensen dat altijd blijven trekken. En ik moet zeggen, altijd een heel mooi resultaat. Maar ook daarvoor geldt, de kwaliteit staat ook een beetje voorop. Er moeten een kwalitatief goede wagens in. En als ze deze in de Duitsland, we hebben nu nog te veel indirect leeg hier op de mer. Is eigenlijk wel een beetje jammer, maar laten we maar even veilig houden. Als ze nu dadelijk in de straten zien, dus de mensen die aan het kijken zijn via de livestream, je moet het echt een keer gezien hebben. Er stond natuurlijk al hoog met dit weer, toch een 20.000 nu langs de kant. En weer of geen weer, dit is, en dat moest een keer in Limburg gezien hebben. Ja, met het weer. Ik heb me veel bedacht vandaag. Ik zou ook niet naar buiten komen als het geen vastelovend wordt. Maar met een paraplu valt je natuurlijk heel gaat te redden. Gewoon langs de kant staan. De meeste plekken langs het parcours is immer wel een plekje te vingen. En dan kent gewoon genieten van deze prachtige leegstoet. Want er is er maar één van in het jaar en één van een wijk. Er zijn alternatieven in de regio, maar dit met zoveel man en ook die afterparty op de markt, dat moest gewoon een keer metmaken. Heel simpel. Dat is de Kumper, hè. Voor hem is niet direct de optocht, maar hij mag met gewoon van de jeugdprins. Hè. CG Aubuim, daar is Luc lid van. En die gaan dit jaar als de NASA. Met een beetje geluk. Ook een groep die zich al van heel jongs af aan kent, hoe Luc deel van maakt. Ze kennen elkaar van de voetbal en van de basisschool. En hoe is Luc niet altijd een gezegende voetballer geweest? Maar het leuke is, die hebben ze ook weer aan één meter te plekken. Want de wagen, die zijn begonnen met boeren, met dit thema. En toen tussendoor werd Luc uitgeroepen als prins en moesten in zijn prinsenwagen werden. Ja. Maar daar hebben ze een goede draai aan gegeven, want het platform waar Luc zelf op staat, dat is de lanceertoren zoals er die op de goede ruimtevaartcentra op Cape Canaveral ook zo staan. En om het helemaal bijzonder te maken, dit jaar voor Aubuim, 1 keer 11 jaar, jubileum. Ja. En een prins. Maar dit was de 7e keer dat ze echt met deze optocht metgaan. Hè? Ze hebben nog niet veel lichtstoet ervaring genomen, zodat die een week zo. Want de meesten moesten toch minimaal een jaar of 15, 20 mettrekken, wil ze echte ervaring hebben. Ja, de toren voor de meesten trouwens ook een hele grote verwachting dat ze dit moesten gaan omboeren. Hè? Want dat is meestal op het moment dat ze een idee hebben en de wet dat gaan verdoen en dan moesten dan zeggen, hé, daar gaan we gedangers van maken. Maar het is wel ziek als die wagen als prinsenwagen mag fungeren. Precies. En ze vinden het zelf ook heel chic om met te lopen. Ik heb een van hen gesproken vooraf. Ze dacht, ja, het is gewoon de sfeer hier met alle verlichte wagens, al die groepen op een, ja, Porsche Best is niet te goed uitdrukken, maar op Porsche Best bijeen. En ze herhaalde eigenlijk wat Verschus zei. Ja, dat moest gewoon een keer metgelopen hebben dit. Dan snapt ze het pas echt. Het is fantastisch om het hier te zien of om het mee te maken. Maar als dan nog een stap hoger was gewoon, ja, dan moest ze gewoon een keer in de lichtstub metgelopen. En dat mag blijkbaar ook, of het kind natuurlijk ook, als astronaut doen.
tuurlijk. Ik denk niet dat ze die mannen moeten uitleggen wat vastelovend vieren is. Het is allemaal een groep die ook in dezelfde leeftijd zit. Hè? 25, 30 jaar. Ja. De onder en de boven geven het ook niks. Maar ja, dan best ook allemaal een beetje gelijk gestemd. Hè? Ja, Hoofdgas is geen gas, even meteen. precies. En door. Het is de groep uit Schummert, die zijn de berg afgekomen voor ons. En die zijn dit jaar verkleed als Schummert Airlines. Dus dat zijn de piloten en de stewardessen. Snap je, daar kooi je niet voor op. Dat zal wat logo van hun vereniging zijn. Of er zijn de tegenhouders bij de security, dat weet het maar Oké. nooit. De jagers, zei ze. Ja, het is helaas jammer dat we hier geen info van de groep hebben gekregen. Dus dan vliegen we even op de instrumenten. Vorig jaar houden ze een klassieker thema. Waar is dat skrieker erbij? Ja. Eens kijken wat ze nu op de wagen hebben gezet. Ah, kijk, dat wordt het duidelijk. Jager met een groot geweer. Het geweestuk ook al erboven hoed, hè. En ik moet zeggen, dat is wel... het hoeft niet altijd erop te lieken, hè. Maar er is gewoon een carnavaleske groep en een carnavaleske kop. Dat is al voldoende om... kijk eens, de hert. Ah, dit is wel chic gemaakt. het Die hert. grote kop met beweging erin. Dat liet me niet merken om er eind te zitten. En ook nog een echte jagershut die ze er achterop hebben gezet. Niet te zien met houtwerk, alles erop eraan. Ja, daar hebben ze goed even best voor gedaan. En ze hebben er plezier van, zo te zien. Ja. En de muziek ook erbij gekozen natuurlijk, hè. Op de hei. Nou, ik zie dat zo bij de Jumbo gaat gedaan hebben. CV is goed, hè. Ja, of het goed is, dat zullen ze zelf beter kunnen beoordelen, maar het ziet er beter uit. Ze amuseren zich natuurlijk, hè. Ook het drinken. En gelukkig ook zien beperken het biergebruik. Zullen daar natuurlijk toch wel in hebben zitten, maar Hele grote glazen spaarblauw, hele grote spaarblauw. dat denk ik. Ook zie hebben we weer die leegstaven zenig. Martijn, weet je hoe die vandaan komen? Hebben we door een leverancier of wat gaat voor hier? Want ik zie nu of iemand zet ze natuurlijk uitgerust met die leegstaven. Oh, ik kreeg me nog een kushandje. Zo. En dan gaan ze naar links. Naar rechts. Snolle bolletjes. Yep. Je ziet, we hebben ook een groot scherm op de markt staan. Daar is ook de beelden goed op te zien. En die voel je met een grote groep een flink feestje van. Dat idee heb ik wel. Ja, ze komen van Steenzees, hè. Het is goed. Het is goed, hè. Het is niet erg, het is goed. Ja, natuurlijk hebben we ook heel veel vrijwilligers rondlopen die ook, omdat de wagens niet altijd in de even goede volgorde zitten, later of vroeger zin moeten komen of kunnen komen. Maar op zich maakt ze er wel wat van. Dit zijn de wagenboers van de Sint Martinus. Ja, Sint En dat Martinus is buurt. natuurlijk een Bayerische wagen. Die hebben dit jaar als thema het Oktoberfest. Ja, Oktoberfest. Dat waren hun idee dit jaar. Je hebt ze zien poetsen op de wagen zaterdag. Nou, er wordt letterlijk iedere stupkorreltje vanaf gehaald. Maar kijk eens aan. Kijk eens aan. De cameraman zit boven erop. Ik denk dat we eens even naar Robin toe moeten, want de heeft een van die dames te pakken van de Oktoberfest. Ja, ik ben even de wagen opgedoken, want het zag er eigenlijk uit wie een groot feestje. Wat wordt die bijdrage aan de wagen? Ik heb geen bijdrage gehad in de wagen. Helemaal, dit is wagenboer van deze wagen. Maar 4 dames hebben geen bijdrage in de wagen. En je hebt je eigen taaknummer aan. We hebben dus eigen taken, ja. Verzorgen voor de pakken en voor de inwendige mens. Dus wat dat betreft zit dat wel goed bij ons. En de pakken, dat wordt dan een speciaal gaat voor de leegshoot met gedaan. Nou, in principe niet. Iedereen kan zelf verlichting erop maken of breekstifters of iets dergelijks. En de wagen is genoeg. Dus houd die vast. Maar ja. Oké. Hij maakt er een fijne vastelavond van. Hey, heren, terug naar huis. Ik ga even een feestje boeren, denk ik. Ja, ik zou zeggen, vraag tegen een halve liter en dan kan ze de Oktoberfest echt door beginnen. We zien er langs de kant ook mensen staan die zich goed amuseren zijn in de Limburgse pakken. En dan schakelen we, of de schakelen, we gaan het over de schakelen. De jongens van de camera die brengen alles geweldig in beeld. En we zien dat nummer 31 weer hebben te pakken. Dat zijn de jongens en meisjes van de dansschool van Rick Smits. Oké. Ook een vaste waarde wat dat betreft in de leegstoet, de aantal jaar dat ze meedoen. En ook denk ik de meest energieke groep, want die doen elke optocht dat ze meedoen. En het zijn er 5 dansend. Dat geeft ze veel in de benen, maar echt goed. Ik heb een goed idee.
Nu weet ik ook waarom dat je niet op dansen bent gegaan. Nou, dat meisje danst helaas niet met. Even kijken, we hebben hier de huifkar. Want wat treffend om te vermelden is, die zijn pas verhuisd van Berk naar Geleen. Door met Kostje niet meer in de optocht van Berk terecht. En hun motto is dan ook zonder hal trekken wij de kar. De huifkar in dit geval. Ja. De wagen die besteedt uit 3 delen. Het eerste deel is de Amerikaanse Prairie. Waar dan de paarden met de huifkar op achteraan overher gaan. En dat wordt flink op losgedaan. Dat is Rick zelf. Rick was vorig jaar de voorganger van Jordi, hè, bij de shoutfotten. We waren zelf prins. En is ook getrokken in het Plenkhoes in Geleen. Ja, daar zit ook zijn danswal nu gevestigd. En ik moet zeggen, het echt, ja, dus is hij jong en oud, kent bij Rick dansen leren. En niet dansen leren alleen zo wie echt dat geleerd hebt van een tango. Nee, dit is echt street dance. Wie noemt ze allemaal die dansen? Heb je een idee? Street dance en zo. Ja, Ik zie nog geen breakdance, maar dat is nog het na het vuur op te merken. dat deed er ook, hè? Dat deed er ook. Ja. Maar dat heeft wel een hele mooie. En op de auto's sting ook nog een schets van Escoy was een Indiaanse dansen weer uitgeloten door de Beekse straten. Ja, je ziet ook fotografen rondlopen, want iedereen wil dat toch goed vastgelegd hebben dat ze hier aan een net gedaan hebben. Wat me ook veel opgevallen is, hè, we krijgen natuurlijk van iedereen get informatie. Moving heads, light, lichtlampen, LED-slangen. Ik weet niet wie die dingen allemaal heten. Maar je werd op vandaag kent ze heel makkelijk leegmaken met een batterieke. En we hebben ze al gehad, de dames van Sufkenheid. Ja, alleen die bestonden al uit 60 batterieën. Ja. Dus als ze hier al 2, 3 batterieën hebt, hebben ze al leuk verlicht. De mensen zijn soms verbaasd achter zich gaan kijken, want dan kunnen ze op een LED-scherm misschien nog zien wat er nog allemaal te doen is. Of ze zijn verschrikt dat ze eens op de camera verschijnen. Of de cameraman heeft het gevangen zonder dat ze het weten. Oh, mama. Mevrouw, dit wel leuk. Ja, zeker. Kijk, En dan wordt gezweet. we hebben een zwijt terug. Moet kennen. CV Nutteprix is dit. Ja. Bestaan uit 6 vriendinnen die elkaar van de middelbare school al kennen. Maar ondertussen zijn ze aardig verspreid over de landen. Ik neem even op. Spoobik, Geleen, Ginne, Katwijk aan Zee, Tilburg, Leuven in België, Urmond, Klummen, Beek. Het is een internationaal groepje, zoals ze het zelf zeggen. De tekst die dadelijk op de wagen te lezen is: vandaag zijn voor kip lekker, morgen kieken voor wie een kuken. Ja, dus meestal het ligt er wat ze verdomme het is. En een Nutteprix, dat is natuurlijk een beetje figuurlijk bedoeld. Hè. En ook niet persoonlijk, want anders dan gewoon weer echt helemaal de fotokant op. Ik denk dat in de Siemens, juist wie hier ooit eens heeft gezegd, je bent in de pot en dood. Zal zeker in die groep in zijn en gezegd hebben, ja, dus en morgen kieken voor wie een kuken, dat weet het al. Juist wat Frik zei. Ja, de naam Nutteprix, dat komt af van hun lid uit Katwijk. Die kost niet snappen wat ze ermee bedoelden. Ja, het wordt al vertaald tot na te prei, maar ik denk niet dat dat hetzelfde is. En dat is blijven hangen, ja, dan hebben ze de groep nog genoemd. Nutteprix, ja, dan kent ze van na te prei, kent ze wel een goed stukje opmaken. Ja. En even Stefan nog even moeten vernemen bij deze groep. Alle leegtes die je ziet op de kippenpakken hier, die zijn gemaakt door de grote oma. En die moesten we nog even bedanken voor hun inzet. Want anders zijn deze groep niet zo stralend erbij gelopen in deze leegstoet. Goed zo. Ja, dat is hè. Ze moeten het toch hebben van af en toe links, rechts, een hulpje links. Hé, Marcel ook hier, jong. Leuk. Niet kapot te krijgen, wat het zin. Ja. En dan vroeg ik gelijk af welke niet kapot te krijgen is. Want we hebben er 2 in de optocht gelopen. Maar ik geloof dat dit een groep wordt gebroken moet zijn. Ja, dat is de groep van Peter Wolter. Je ziet er op de deur staan, Peter Wolter, een sloopwerken jongen. Hij heeft 2 prinsen, of nee sorry, een prins en een prinses op de wagen. Dat zijn die van Gebroek, van de basisschool. En het is een vaste gast al sinds jaren. Peter heeft een groot hart voor de carnaval. Misschien zijn de zoon erop staan, de dochter niet, want die horen volgens mij allebei. Kent dat? Maar ik kan me even vergissen in deze. Dat moeten ze in ieder geval met deze sterren brengen ze het geluk van Gebroek. Want ik ben net tegen al bij de andere groep genoemd. In Gebroek hebben ze ieder jaar een thema bij de oplocht. En dit jaar is dat geluk. Het geluk van Gebroek. En hier bovenop in beeld zijn van Prins Gento, sorry. Van Basisschool de Meester. Prinses Noël moet ook nog ergens rondlopen.
op of rond deze wagen. Daar gaat de man toevallig door het beeld. Ja. De man van de Jong. Gans versierd met sterren en vuur op de wagen. 2 bikers en de rest loopt rond met helmen, hanenkammen en alles wat deze Easy Riders mocht verwachten. Ja, het lichtstoetcomité gaat ook overal kijken hè, naar al die wagens. Hè. En daardoor herkennen we ook hoe het gebroken soms. En toevallig herkende ik de man. De volgende dient zich alweer aan. En dan is het even speuren op het nummer, dat zeg ik heel eerlijk. Ik zag het aan de rechtse kant, nummer 30 is het wel. Maar wie het is? Het zal toch doen. Niet nuchter. Ja, Ja, ik sta inderdaad even bij Notsnuchter. Ik sta hier namelijk net even Ernie. Hey, Ernie, wie zit hier bij dit thema gekomen? Ja, dan moest ik eerder jaar weer gaan niet bedenken. En er zijn bijna 22 jaar dat voor bestaan. En dit jaar wordt Sesamstraat. We beginnen redelijk in de kenger te komen allemaal. Niet allemaal, de meeste. En ja, dan ligt Sesamstraat wel voor de hand. Ja, dit is een hele wagen Ooyenberg Sesamstraat. Echt, zelfs op de kleinste details is gelet. Hoe zit je er meest trots op? Het feit dat Ferry na bijna 20 jaar nog altijd met ongeveer dezelfde nu staan. Altijd weer het nieuwe aan was bijgekomen. Maar ja, dat we dit toch ieder jaar weer samen doen en kunnen doen. Ja. Ja, dat is ook altijd het mooiste aan carnaval, dat ze met z'n allen samen kunnen doen. Hele fijne carnaval gewenst. En ja, we kijken nog even naar de wagen. Ja, natuurlijk. Kijk voor even naar de wagen, want Notsnuchter is niet direct de groep. Voor degene die in wijk bekend is, hoe ga je gedacht van die gewoon terug naar Sesamstraat. Ja, of ze in Sesamstraat nooit snuchter zijn, durf je niet te zeggen, maar nooit Door- snuchter door- is in dit door- geval zeker Sesamstraat. Notsnuchter is nooit Sesamstraat. Ja, deze groep die loopt ook al wel heel lang met. Hè. Volgens mij zijn ze opgeregeld, joh, 2000 zo gaat. Ja, en nee, ieder jaar zijn ze er gewoon bij. Dat is gewoon heel chic om te zien. 2000, ze zijn echt voor de 20e keer en lopen ze met. En een groep die ook voor de rest heel actief is in het Bergse. En zich toch echt niet onbetuigd leggen. En als je te doen is in Berg, dan is Notsnuchter altijd wel door. Peaky Blinders. Blinders komen er aan. De koetenknallers moeten dat zijn. Ook een grote groep die daar toch om komt met een man of 50. En voor degene die denkt, wat moet ik met Peaky Blinders? Wat is dat? Ja. Dat is een ganz bekende serie op Netflix en is gebaseerd in de vorige eeuw. Dus denk aan de gangsters van toen, Al Capone en dergelijke, maar dan volledig in het Engels. Wat hebben ze nageboet? Dat is de Bar uit de serie, dat heet The Garrison. Dat wil geen Peaky Blinders zijn, nee, dat zijn Julix Ski. Ja, de koetenknallers die gaan ook wel heel get Jurkens met. Hè? En die komen uit Eilse, zijn die officieel. Staat er ook op, Eilse. Er staat er wel Nugget en Nugget, ja, maar zo oud zullen die allemaal niet zijn, denk ik. Het zijn ook wel de mannen van de details. Hè. Dus u zal wie chic Peaky Blinders wordt geschilderd en vaak kent ze daar al zien. Jo, dan zal aan de rest van de wagen ook heel veel aandacht aan besteed zijn. Ik zie wel een hoop drank staan, zeg. Martijn, kijk eens. Ze hebben net zoveel drank als dat ze leeg en techniek erin hebben zitten. Ze zeggen zelf, we hebben 1 kilometer aan bekabeling in deze wagen gestopt. Als zich toch gebruikt, dan is het toch flink aan het spuren, denk ik zo. Nou, dan moet zorgen dat de wagen ook altijd van die koetenknallers, maar niet alleen. Ook voor die andere wagens dat het ook een beetje zeker geboet is. Hè? Als er een drop regen opvult, dat het niet meteen zekernaad wordt en de kortsluiting in de tank is. Want als er hier kortsluiting is, kent ze dus natuurlijk helemaal shaken. Hè? Kijk eens, daar kunnen we dan moeten tegen. Volgens mij gezinnen. Oftewel, ja, ik zal het maar niet zeggen. Maar ik gok er even op dat er gewoon een rookkanon staat. En hier komt nog een confetti-kanon achterin. Dat is die shorten en gedanst. Het is een rookkanon. Ja. Ja, ze hebben wel de kans gegrepen, want ze zeggen zelf, we hebben voor het eerst in jaren weer binnen kunnen boeien. En dat is wat te zien. Tot aan de afgelopen vrijdag aan toe, want ik heb gehoord dat toen de laatste details pas aangebracht zijn. En het is inderdaad een heel stukje waar geworden. En ze maken er een feest van. Ja. Ja, normaal zit er hier op ons plaats. En ik vind het helemaal jammer dat het er niet is. En dat is niet voor Martijn bedoeld, waar absoluut niet. Maar Rob dat kent niet. Maar Marjan en Rob hebben ook hier hun bijdrage geleverd. Marjan en Rob Strijbos, om deze wagen tot een succes te maken. Iedere papa en mama wil hebben dat zijn kinder een beetje dat vastelovensvirus metkrijgen. En dit is een hele mooie wagen, dames zijn mooi gekleed. Hey, dat is een bond aan, man. Het zal, zal toch net bond zijn. Hè? Dat geeft wel in de kosten lopen als het echt bond zou geweest. Joh. En de heren in een klak, hè? Dat is ook een tijd van de jaren 70. Wat? Nee, nog veel langer is dat geleden. Een platte patch. Soppergruwen, ook een hele bekende Martijn. Ja, in het precies. Bergse.
En die hebben dit jaar een echte Cowboy Saloon nog gemaakt. Dus het aankomerie zitten er allemaal op de veranda. Daar zitten ze zelfs in de piano te spelen. We hebben een nu saloon in Berg willen ze ons metgeven. Kijk daar de pianospeler in beeld. Of dat ook nog echt voor de muziek verzorgt van de wagen vroeg me gaaf. Ik zou het wel straf vinden, hè, als dat 2 uur aan één stuk door blijft pingelen. Allemaal als cowboy. De barman zit er ook bij. Oh, dat is een pianist, joh. Nee, maar dan even hem. Oké. Ja, de nieuwe saloon, dat is natuurlijk ook een beetje bedoeld op het sleten van al die cafés hè, op vandaag. Ik bedoel, we hebben toevallig zo strak weer aan het gewerkt dat in een café gelukkig in Bergse gered is. En dan kent er weer een tientje met verhoed. Maar we moeten langzaamaan genoeg kijken dat we überhaupt nog in een café hebben. Want ik hoorde mes, is het zo erg dat ze nog maar van de 6, 7 cafés die ze hebben, dat er nog maar 2 van open zijn. Dus de kent ook met de vastelovensvierders, kennen nergens zich gaan drinken. Ja, ik merk het ook wel. Ieder jaar lijkt wel drukker te werden in de cafés die voor over hebben. Ik heb ze nuchter toe, hè? Dat kan wel, ja. Dus de optocht loopt wat minder makkelijk als naar de bar toe knallen. Ja. CV Kanonnen. En die hebben dit jaar de vissers als thema. 70 vissers met uit alle windstreken. Ik zie nog een grote vuurtoren bij hun op de wagen staan. En even... Ja, wat chique wat hier hebben is ook, die hebben zich in een struikel te invallen. En dat vind ik altijd wel een paar, dat ze clubs die zich in een struikel te invallen. En ze bij ons kunstvisje zit er altijd wel het lekkers tussen. Nou, vul dit maar zelf in. Met de vuurtoren van Ameland voor de deur. Mocht zich het allemaal zelf verzinnen. En dat is een groep die ook gewoon heel veel in de details heeft besteed. Want ze hebben allemaal een visnet bezig en die visjes die erin hangen, dus is er hier toevallig 2. Die zijn zelf in één genaaid. En voor een man of 70 dan is dat toch meer dan een middag nijkunst. Maar dit is toch wel van een echte visser gekregen? De 6 gekregen. De boot is zelfs uit Brabant gekomen. Oh, het is een avontuur geweest om dat hier te krijgen, zeggen ze. Ja, ze hebben in ieder geval lol erin. En ik mag geen reclame maken natuurlijk, maar ik zit het zelf. Er wordt altijd gevraagd van God, probeer dat zoveel mogelijk te vermijden, probeer je gewoon te amuseren. En ik denk dat deze groep ook het meest internationale lid bezig heeft. Want ze hebben een groep lopen dat komt rechtstreeks vanuit Manchester naar de leegstoet. Zo. Ja, dat is op het moment al van boete Europa. Hè? Ja. Nog Quinoa. Oh, als ze al boete Europa de Lu moest gaan halen voor een optocht in Berg te lopen. Ja, dat is wel heel internationaal bezig. Nee, dat wordt hetzelfde als we vorig jaar met de media uit Australië een bericht gekregen. Ja. Van we hebben een leuke optocht. Is nu trouwens ook toevallig. Ik hoor heel veel lui die vanaf vakantie metkijken. Dan heb ik het over Egypte, Florida en alle andere windstreken. Dus de leegstoet gaat weer internationaal dit jaar. En het is trouwens heel chic dat je metkijkt vanuit deze verre oren. Want ik kan me niet overal voorstellen dat het goede tijdstip is om naar de leegstoet te kijken. Maar heel chic dat je erbij zit bij ons hier in Berg op de Markt. Nee, dat is waar. En terwijl de vissersboot omhoog klimt, geluid ik dat we zo even gewoon schakelen richting Robin, want het immers te pakken. Ja, ik ben weer eens even doorgegangen, door naar de volgende. En leg eens even uit wat je hier gemaakt hebt. We hebben dit jaar een steampunk thema. En daar gaan we eigenlijk een fabriek hebben gemaakt een steampunk thema zit. En dus we hebben dit jaar wel hier werk erom. En we hopen dan met eens een keer het anders te brengen. En volgens mij is dat wel aardig gelukt tot nu toe, dus dat is wel mooi, vind ik dan. Want je hebt hier keihard aan geboet, waar best het meest trots op? Het meest trots zijn we eigenlijk op dat die boven het paard zei. Het zit misschien nog het kaal uit, maar we zijn wel het meest trots dat het gelukt is. En dat we alles dit jaar zo veilig mogelijk hebben kunnen boeien. Gelukkig, ja, gelukkig. Dus ik zou zeggen, een hele fijne carnaval. Martijn, ja, kijk eens eventjes naar deze schitterende wagen. En ja, het voorrecht dat ik heb altijd dat ik op dit soort wagens mag komen. De krups gewoon overal erop, hè, Robin. Dat is niet erg. Maar het volgende jaar moeten ze gewoon even info inschikken. Dan kunnen we ook meer van die jongens vertellen. Want dit jaar hebben we van de snelheidsduvels totaal geen info. En dat is eigenlijk wel jammer. Want dan hebben ze een hoop werk gedaan. En 4 keer er niks over vertellen. Want de meeste dingen moesten dan gewoon gokken. En we kennen wel goed gokken. Maar zo weet gewoon van onwanneer. Dus het is een kwestie van nummers spotten aan de naam van de vereniging. En dan even gokken wat voor uitdossingen de lui aan hebben. Ja, vorig jaar hij is ook een hele mooie groep. Dat was dat Trojan Horse, dat grote houten pair.
En dat wordt ook mooi uitgelicht. Het is wel een groep die altijd wel een groot thema heeft. En dit wordt steampunk, hè? Steampunk, ja. Dan moest je denken, heel industrieel. Tandwielen, staal, leren pakken met grote brillen erop. Ja. En dat kan ze ook goed uitlichten doordat ze altijd die hut op hebben. Ja. Voor een paar lampjes altijd wel even oppassen. Precies. En ook om in een grote groepje zitten zien. Ja. Kent zich ze toevallig? Ik ken ze niet. Ze zijn dacht ik van Schummer. Oké. Dat weet ik wel. Maar het is ook een, ja, zo wie gelukkig. En dat meen ik echt wat ik nu zeg. Het is gelukkig dat het altijd jongens zijn en we er nog jaren op kunnen boeien. En dat is wel lekker. Dit is CV Word Niks met dit jaar een universiteitsboel erop. In ieder geval het thema dit jaar is Truc naar het zuiden. En er is geen spiegeling op het liedje van Lex Uiting. Oh, wat jammer. Ja, dat heeft we inderdaad verwacht aan de titel te zien. Maar ze bestaan vooral uit jullie elkaar kennen, middelbare school. En ondertussen aardig zijn uitgespreid over de omgeving. Een hechte vriendengroep die veel studeren, hel werken, veel reizen zichzelf. Maar toch, voor de vastgeloven komen ze allemaal terug naar het zuiden. En dat is hier te zien, want ze zijn allemaal bijeen in de leegstoet van Beek. Dus eigenlijk is dat het thema, of de groepsnaam hebben ze eigenlijk gevonden doordat ze ieder jaar teruggaan. Ja. Ja, dat is ook Lex Uiting, een beetje Lex. Precies. Ik ga je een paar keer de foto aan, weet je nog liever alles gelezen hebben. Ja, hoor ik toch. Nee, ze komen allemaal uit de buurt. Onze karateka. De jong deed karate. Oké. En ik ken het niet zo gauw zien op de wagen, wat ze op de wagen bestaan. Vakantie, schwal of studeren in Boeteland met carnaval zijn voor altijd weer in Limburg beland. Ja. Ja, en ze hebben ook niet voor niks. Hè. Ik bedoel, ze hebben een hele moeilijke namen. Ik ga ze een beetje leiden. Een elektrotechnicus, een professioneel timmerman, mechanisch engineering programmeur, een chemicus en een hoogspanningstechnicus. Nou, als ze dan kunnen wagen bij elkaar, Chris, dan weet ik het niet meer. Nee, klopt ook, want ze hebben Luc binnen hun groep die heeft gezorgd voor alle planken met ledstrips op het strandhuis, wat juist achter de wagen sting. En hij heeft er nog zelf een computerprogramma voor in geknutseld. En dat zorgt dat ze die leegjes allemaal kunnen aansturen. Alle strips, één voor één, kunnen aan of en welke kleur dan ook. Dat hebben ze heel chic gedaan. En het doet ook met plezier, want de jongens heel bedreven in het programmeren wat ik gehoord heb. Ja, ze komen officieel uit Spouwbeek volgens mij ook. Althans, ze boeien wie in Spouwbeek. Ook weer, ja. En de zevende keer dat ze bezig zijn in de leegstoet. En zeggen zelf ook erbij, ja, dat is wel een unieke stoet. Uniek voor Limburg en misschien zelfs voor gans Nederland. Om hier met de lampjes in het duister door de straten van Beek te trekken. Dus niks in van bij de volgende groep. Ja, we zijn al bij de Snaken op nummer 41. Ja. En we hebben al van Rob metgekregen dat alles een beetje doorheen ligt. Dan doen we maar heel kort. Ja. Goed. Heel kort zet er tegen mij. En ik weet niet wat er door mee bedoelt, maar dan laat maar eens even komen, want ik heb een idee dat er heel kort in wil pakken. Robin de Wessejan. Ja, ik ben ook even weer verder gegaan. En ik kreeg net al te horen, ik vroeg, kan ik je even eens interviewen? En wat wordt toen in antwoord? Ja, Bjorn, wie wordt die dag vandaag eigenlijk? Niet saai, maar ja, dat alles afgelast, moet deze optocht natuurlijk. Maar ja, we kennen nu al met ons. En zouden we nu de wagen laten zien? Hij zei net tegen mij, ik wil best even geïnterviewd worden, maar de wagen moet wel gewoon in beeld komen. Ja. Dus ik ga het echt gunnen. Ik wens je een hele fijne carnaval. Nog één ding, en Bjorn, best wel hartstikke bedankt, hè, jong. Ja, Fijne carnaval, jongens. Het zit in Snaken. Volgens mij hebben ze in Gebroek hebben ze volgens mij geboet. En dat is die slang van of den draak dat door het restaurant, zeg ik altijd, erg heet. Hele nauwkeurige wagen. Heel veel details ook in zitten. Een echte gong erin hangen. En de kop van de draak, daar hebben ze echt met een soort papier maché. Maar niet wie de traditionele. Nee, echt luiske over luiske. Heel strak tegen elkaar opgeplakt. Ja, dat is een groep die een beetje pech heeft met thema's. Een aantal jaar geleden was hij is een Frankrijk als thema. Dat was juist het jaar dat de aanslagen in Parijs gebeurden. Ja. En dit jaar zijn ze Chinees. Ja, we weten allemaal wat zich ondertussen in China afspeelt qua ziekte en dergelijke. Ze hebben het thema toch doorgezet. Ze zeggen er expliciet bij, jongens, het is ons niet te doen omdat het virus. En ze zijn ook tot de conclusie gekomen, als weer een land uitkiezen, dan gaat er het mis, laat dit maar niet maar doen. Dus dit is het laatste landenthema wat ze van CV de Snaken gaan zien. Ja, dan ben ik benieuwd hoe ze het volgend jaar met komen. Want ze hebben ook trouwens voor zichzelf, dat is veel groepen hè, en een eigen prins of prinses. Ja. Zie je hebben een eigen prinses, prinses Lisa dit jaar weer goed geroepen.
Maar ja, die zullen wel ergens een stamkroeg hebben, dan hebben ze alweer een avond. Dat ze kunnen feesten en gewoon even nemen eens uitroepen. Ja. En dan komen de hoofdhanen aan. De hoofdhanen, want een gans is vaak te veel. En die hebben dit jaar als thema houthakkers. Houthakkers van het zie hakken tot het einde van de carnaval. Zit er op de wagen. Sinds het 5e jaar erbij, ook voor een jonge groep. Leeftijd van zo'n 27 jaar. En hoe komen ze vandaan? Berg. Maar zelfs tegen alles wat er een beetje tussenin ligt. Ja, overal komen natuurlijk ook een beetje lui aanwaaien, hè, voor met te doen in de groep. En ze hebben in hun eigen groep een keperknuppel. Ik weet niet wat een keperknuppel is, dat zal hun versie zijn van een vastelovensprint. En een Maar keper, je zult zien, iedereen loopt er rond met een biel, maar één loopt rond met een knuppel en dat is Jesse de Eerste. is dat de schepter van die, hè? En een keper is gewoon een lat, hè? En een keperknuppel en is een lattenknuppel, weet ik het. Ja. Pieker vandaag, nee, dat is het. Pieker vandaag voor Biekump, Jesse. Maar het gaat er nog wel aan toe zo te horen en zo te veulen in ons hukski. Maar dat moet kennen jongens, het is vastgelopen op die dag gekkigheid. Lachen en alles voorbij. Ja, zoals gezegd, de groep besteedt dus 5 jaar, maar toch al de smaak te pakken. Want het is het 4e jaar dat ze in Berk meedoen met als niks doet. Dat is fijn, bedoel ik. Je denkt dat deze groepen, en zeker wie ze nu uitgedost zijn, nog jaren met kent. Ja, dit zijn 16 man van wat ik mag zeggen, niet lefty. Maar we gewoon gelukkig even naar Robin toe, daar is. Ja, nou, de zesde al, Dine Leftiet. We hebben hier nu een thema, de volgende groep. Zou ze voor de oudere kijkers toen eens kunnen uitleggen wat je precies uitbeeldt? We verbeelden een kangerserie uit, genaamd Dora en Diego. En dat kijkt voor eigenlijk al, ik ben bijna 21, echt al jaren. Ja, eigenlijk echt een kangertekenprogramma. En het is eigenlijk wel te herkennen aan dat liedje. Van Tite Dora. Eigenlijk kent iedereen het wel. En doe Geert, kijk dat nog helemaal nu. Ja, tuurlijk. Oké, dus Jacques, ik hoop dat ze nu enigszins hebben begrepen wat ze uitbeelden. We gaan even naar de wagen kijken, fijne carnaval. Dankjewel. Ja, dat is wat chic, hè. Daarvoor heb ik Martijn hier hebben me zitten. Ja, dag dames. Leuk uitgebeeld. Met Dora en Negas heb ik echt niks. Is al zoals wie een paar groepen in de tekenfilmserie. Dora die Explorer, zoals ze heet. En dat is, ja, moet ik straks zeggen, een beetje een tekenfilmversie van wat ooit Bassie en Adriaan is geweest. Oké. Dus allerlei avonturen en de kun je gaat bijbrengen. Ik geloof dat het allerlei talen en de kun je bijbrengt. Dus voor mij, die poeten die Dora kijken, die wel nog wel eens slim weer in de toekomst. Dus toch nog een redelijk educatief programma. Ja. Oké. Ja, niks dus fouts hier aan. de kent gaat leren. Over deze groep, ja, ze hebben ook voor de wagen is eigenlijk just toch, maar even nog de tekst metpakken. Met de kaart in de hand, wie ze Dora en Diego door het vaste lovensland. Leuk. Ja. Hoi. Jan van Lemmes. Bedankt en tot ziens. Ja, dan zit het er al wat bijna op. Dat zou betekenen, dames en heren, dat we links of rechts misschien wel een of andere wagen gemist hebben. En dat kunnen we wel even een abrupt einde aan deze stoet. Martijn, wie vond het? Het wordt even het technische uitdaging mee te komen. Ik kom gaat later binnenvallen daardoor. En ik zie dat hij immers voor de deur staat gelegen. Ik kom eens even kijken wie Gerry warm binnen zit. Onze Robin straatinterviewer, daar komt natuurlijk even naar binnen. Zijn dat klachten? Wie Gerry mich door de rij gaat laten lopen. Oh, dat gaat niet waar zijn. Hè. We hebben in ieder geval een hele zware opdracht gehad, Robin. We hebben net het bedankt en tot ziens gehad. Ik moet zeggen, ondanks alle perikelen die we hebben met dit slechte weer, mogen we helemaal niet klagen. Ik vind dat we leuk hebben gehad, hele zware wagens gezien. En ik hoop dat de kwaliteit voor het jaar net zo goed is als we voor dit jaar hebben. Misschien nog een stapje beter, maar dat zal zeker goed komen. Ja, ik ga denk ik ook afsluiten. Ja, wat Jacques had gezegd is, het zag er bij mij in de voorbereiding dat als het begint, vlug het voorbij en heb ze ook echt liegen gehad. Het is voorbij gevlogen, het is wel prachtig om te zien, alle lichtjes en lampjes op tv. Het is me niet elk jaar gelukt om dat te kijken, omdat ik zelf methielp hier in de lichtstoet. Maar ik hoop dat het hier genoten hebben, dat hebben we weer ook gedaan. Vlug bedanken en hopelijk tot het volgend jaar hier op de markt in Berk. Tot ziens. Vanaf Berk. Groetjes. Ah.